Goedenavond, mijn naam is Elmer Zacharias. Ik kom van Gonzales, Tamaulipas en ik zie dit jaar de persoon wat een zeeën heeft gekregen van de EMMC, wat de scholarship is wat je ieder jaar voor de tijd lang al hand hier naar de Bibelschool geeft. So ik wil je vandaag een beetje vertellen van mijn zeugnis en van wat Bibelschool voor mij is, geweest en nog is, en ook van wat de scholarship voor mij meint. So ik wil aanvangen met mijn zeugnis. Dat komt eraan. Als ik 16 jaar oud ben, kwam man im Jahr te spazieren. Wat een korte tijd nadat we anfangen te spazieren en ik kwam voor de tijd, werd het evangelium gepredigt werd. Zo en ik vang ook aan, naar de kerk te varen en Gods woord vangt mij aan te veranderen. Als ik dan 18 jaar oud ben, dan kwam ik ten geloven aan Jezus Christus, hij laat mij taufen. En we bevrieden ons als we dan 19 jaar oud werden. Een jaar bevrijd, dan entscheiden we weer de Bibelschool komen voor een jaar. Zo we kwamen als eerste jaar. En dat eerste jaar had zo'n grote indruk op ons. We entscheiden dat we weer alle 5 jaar daar zouden bij Bibelschool. En van daar zijn het dan 5 jaar met Eva. Maar nu het laatste jaar, als we ruimmerken dat we hier gaan komen, dan weer de omstanden niet ganz krijgen, doen wie we hadden wilt, weer. En zo hebben we een beetje zwaar entscheiden als we werkelijk weer kunnen komen of niet. Dat had met te doen dat we hadden een misand gehad. Eine Ernte, wo wir heute angeplant haben, wir nicht durchgesät. So, nu müssen wir eine frische Ernte anplanten, eine frische Säge. Und wenn wir frisch säen müssten, wird es alle ein bisschen lauter als wir uns wünschen. So, ich muss entscheiden, dass ich thuis bleiben bei meiner Arbeit oder als ich zur Bibelschule komme. Und so, wenn wir dann entscheiden wollen, wie wir zur Bibelschule, dann müsste ich auch damit rechnen, dass ich met een arbeider aan mijn steden zeggen. En ik zie niet mijn ene weet, ik schaf plus van weet. En ik wil dan met een andere krijgen voor mijn arbeid dan. En dat kost geld. En we houden dan niet geld, als de arbeid loopt. So, we hebben veel gebeten even. Ik heb persoonlijk veel gebeten op de stap dat de arbeid riep wordt, dat het alle de tijd neemt komen. Maar dat passiert niet. Dat kan niet boos eruit worden als de tijd. So, het komt nou, we moeten de Bibelschool varen, wat we willen. En we entscheiden, we worden de Bibelschool varen. So, ik neem me weer aan, we mijn arbeid doen. Dat we ons geld kosten, en dat geld wil we zo gebruiken te hier bij de Bibelschool. Maar dat weer de einzige weg, wat we dan goed horen, so, we komen in de Bibelschool. Maar als we een klein stukje bij de Bibelschool weer, dan leer ik even gesprek kennen. En hij vertelt me een beetje van een scholarship. En ik leer niet dat hij alleen, maar met de leiding van de Bibelschool top, ze hadden entschieden dat ze willen meer dat scholarship voor dit jaar geven. Als ik dat eerst wist hoeveel geld dat weer, dan weer dat zo meer krijgt dezelfde samen als wat meer het kostte dat tussen arbeider aan mijn stad gaan zaten. So God had mijn gebed geantwoord. Even wanneer ik ook niet had gedacht dat op deze weg verdram komen, maar God weer trouw en ik vroeg God, ik zei tegen God, dit geld mag ik gebruiken te Bibelschool. God geeft mir dat geld op een andere weg. So ik ben zeer dankbaar voor de scholarship. Dat mijn familie en mijn vrouw zeer veel. So we hadden een familie, 2 kinderen. En van thuis van de arbeid losnemen, ter Bibelschool komen. Dat is immer nog een zware tijd geweest, dat te doen. Maar ik en mijn vrouw hebben een klaar gemerkt aan ons leven. En dat is Matthäus 6:33. Waar het zegt, ziek het eerste naar God zijn recht naar zijn gerechtigheid. En dan wil je het andere ook alle krijgen. Dat wordt het ziel als we de Bibelschool komen. We willen ons ruimmerken voor God zijn rijk. Ik zag vrienden wat aan mij alle weer, die gingen met ihre burerie wieder. En ik kan niet, want ik had een andere entscheidung gemerkt. Maar van daar was ik zeer dankbaar. Ik kom van daar aan de kerk tuinen. Ik zie nu meest voor 2 jaar gehilfsprediger aan onze lokale kerk. We zijn voor een tijd lang jugendleraar geweest, zenderschooleraar. Ik zie moedig aan God zijn arbeid te schaffen. En dat is ook het ziel van nu, wanneer we eerst Bibelschool afsluiten, terug naar huis varen en weer aan de kerk moedig voor Jezus schaffen. So ik wil bloß een persoonlijke Dankscheen zeggen aan jullie als conferentie en aan gesprek. Vielmaal Dankscheen dat je mij dit hebt gezegend met de scholarship. En ik hoop ook een zegen te zijn thuis aan ons sterf, doordat je mij gezegend hebt. Vielmaal Dankscheen.